Meegemaakt waar wij ook strijden tegen de hebben gestreden tegen de dividendbelastingafschaffing. En nu krijgen we inderdaad niet, hij geeft toe, hij onderkent het, komt niet door de Kamerdebatten, komt er iets heel anders dat het nu dan toch van de baan lijkt te zijn. Vertrouwt hij de premier nog? Vertrouwt hij de premier nog als hij ten eerste zegt dat hij ingaat op onze argumenten hier in de Kamer? En ten tweede, als hij zegt dat er miljoenen banen op het spel staan voor een of andere maatregel. Vertrouwt hij de premier nog? De heer Klaver. Ja, voorzitter, ik ben het volstrekt met heel veel zaken ben ik het met deze premier oneens. En dat breng ik hier voortdurend naar voren. En in die zin vind ik deze premier een goede premier voor Nederland. Nee. Wil ik hem verslaan bij de volgende verkiezingen? Absoluut. Maar als u de vertrouwensvraag zegt en of ik dus bereid ben om op dit moment de motie van wantrouwen te steunen, dan is het antwoord dat ik daar niet toe bereid ben. Laatste opmerking. Dus de conclusie moet zijn dat u hem vertrouwt. Er kan geen andere conclusie zijn. U vertrouwt hem als hij zegt dat hij naar onze argumenten luistert hier in de Kamer. U vertrouwt hem als hij zegt dat er miljoenen banen op het spel staan. U vertrouwt de premier op zijn woord? Werkelijk? Wie vertrouwt Rutte nog? Voorzitter, ik weet niet of u enigszins heeft opgelet wat ik zojuist naar voren heb gebracht. Ik geloof helemaal niet de woorden die hij heeft als hij zegt: dit is een onverantwoord risico. Of als hij het heeft over al die banen die het scheelt, dat hebben we voortdurend naar voren gebracht. Dat heeft te maken met verschillende opvattingen over hoe je Nederland moet besturen. Daar verschil ik ontzettend mee van mening. En we gaan hem verslaan. De volgende verkiezingen. Dat maar, is wat er aan de hand is. Dank u wel. Nee, we zien hier een jongen die erg grote woorden bezigt, maar niet durft door te pakken. Pak dan door. Steun de motie van wantrouwen. Laat zien dat je ballen hebt. Oh. Nou, voorzitter, dat heeft de heer Baudet deze zomer geprobeerd. Dat wilde ik eigenlijk niet doen. En zeker niet hier in de plenaire zaal. Ik wil het ook ik niet zou, weten. Voorzitter, ik zou het volgende willen zeggen. Als we ergens voor moeten waken, is het dat moties van wantrouwen hier niet aan enorme inflatie onderhevig zijn. 25 keer achter elkaar indienen en dat ze niet worden aangenomen. Wij gaan in maart dit kabinet verslaan. Dank u wel. De meerderheid zal weg zijn. En dan gaan we dingen in Nederland veranderen, meneer Baudet. Dank u wel. Het staat iedereen vrij om daarvoor of tegen te stemmen, meneer Baudet. Dan geef ik nu het woord aan de heer Wilders namens de PVV.